In een groot part van Friesland is het werk in de metaalsector della. Het gaat om een 24 uur staking die uitgeroepen is door de vakbonden. In het Abelense stadion op het Jereveen hebben 650 stakers haar vermogen inskreun. Dat zijn er 100 meer als verwacht waard. Het gaat om zeker 15 bedrijven, van Starem tot de Maestro Bos. Bij het Lijpfestival van studenten op het Oudehoutse Tjerkhof in Ljouwert hebben juist meerdere mensen een reek binnenkregen bij een brandsie. Een stuk plastic beklaring van het haardpodium rek in de brand door vlammenwerpers. Beveiligers en medewerkers van het feest hebben vuur uitmaken met poeierblussers. Er komen strenge regels voor het gebruik van drones. Dat vindt Skydrone Nederland uit Boetenpost net zo slim. Het Friese bedrijf het lijst van amateuristische vlinders die het illegaal commerciële opdrachten uitvieren. Zo bleven er net genoeg opdrachten over voor de Friese dronepiloten. Juni eerst opklarings, dan vannacht weer meer buien. Het wordt 12 graden en er zit een krachtige noordwestenwind. Morgen eerst buien, middags weer het droeg en dan komt de zinnen erbij. Het is maar 16 graden koel. De noordwestenwind is krachtig onthut.